Zo, dames en heren, een hele goede middag hier in een zeer zonnig Limburgs Schulpen, oftewel Eupen de Daal, waar we vandaag te gast zijn voor de eerste wedstrijd bij de KNU. Maar ik verzoek dan weer eens terug als het even 50 tot 75 meter terug te gaan. Dan gaan jullie straks netjes oproepen. Het is voor het eerst sinds 14 jaar dat de buurtgemeenschappen de Del en Euvelen weer betekent van een heuselijke ronde en dan ook wel voor de openingswedstrijd van de KNU en dan tegen het clubkampioenschap 1989 staan. Vele oudgedienden als Joop Zoetemelk, Henny Kuiper, Harry Steven zijn die beugels werden als amateurs hier als winnaars gehuldigd. Vandaag dus de clubkampioenschappen. Ruim 325 wielrenners verdeeld over de categorie liefhebbers, veteranen en nieuwelingen. Junioren en amateurs zullen een strijder trekken voor de eindoverwinning. Maar ook voor de felbegeerde titel van clubkampioen
van een der Limburgse verenigingen. Start en finish is gelegen aan de Kampsweg in het parcours 2200 meter. Het zwaarste gedeelte is natuurlijk de beklimming van Eugelen, die maar liefst 1100 meter lang is, met een stijgingspercentage van 7%. Om 12 uur gaan we van start met de categorie liefhebbers en veteranen. Ze rijden dan 44 kilometer, oftewel 20 ronden. Dan hebben we ook gelijk vandaag te feliciteren, namelijk onze zonderlist van vandaag is niemand anders dan Monique Bergstein. En als u niet vergist komt zij uit Bergen Verblijf. Mijn vader is die bekende autocoureur geweest, oftewel autocross eigenlijk, hè? Met die geweldige Opel waar hij altijd mee rondrijdt. Monique, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. En de voorzitter van het comité die straks ook het startschot gaat geven, Willy de Liège, die gaat jou een boeketje bloemen overhandigen. Alleen allemaal voor jouw verjaardag. Meneer de voorzitter, gaat u gang. Ja, Theo, daar hebben we nog even iets. Dan gaat ook nog een rondemis iemand feliciteren, want die ook jarig is vandaag is Willy de Liège, de voorzitter van het comité hier. Willy, als je even omdraait, kijk eens, de rondemis, het is wederkerig kussen en natuurlijk een heerlijk drankje daarbij om fijn van te genieten van je verjaardag. Het is nu tijd om het oproepen van de heren coureurs. De nummers 1 tot en met 5 kunnen oprijden. 6 tot en met 10 kunnen oprijden. Rugnummers 6 tot en met 10 kunnen oprijden. Tot en met 15 kunnen oprijden. Tot en met 20 kan oprijden. Tot en met 25 kan oprijden. En dat is hier tevens allemaal van Marca van de TVC Maastricht, dat is de wielerclub Maastricht hier aan het trek staan. Dan tot en met nummers 30. Nummer 30. Kan oprijden tot en met 35. Tot en met 40 en 41. En dan zijn ook de bergnummers met vloeitechniek aan het vertrek. We gaan naar de TVC Heer 42 tot en met 46 kan oprijden. TVC hebben we op onze Matberg staan. Dan gaan we naar de wielerclub Midden-Limburg. 47 tot en met 49 kunnen oprijden. Dan gaan we naar de Toerenwielerclub Noord-Limburg. Dus nummer 50, Laskiewicz uit Gerrit kan oprijden. 51 tot en met 53, de Ster, Geleen. Tot en met 60 kan oprijden. Ja, niet meer zitten. Hartstikke. Tot en met 65. Tot en met 70. En 71. Dan hebben we dus de Ster, Pierre Boels en op de trek staan. Dan de club Zuid-Limburg. 72 tot en met 77 kunnen oprijden.
En dan de nummers 78 en 79 kunnen oprijden rigoureus nog van de start. En dan zal het peloton helemaal compleet moeten zijn. We gaan dus vandaag van start met de eerste verdeling van de titels van clubkampioen voor de Limburgse verenigingen. Liefhebbers Vetranen, die rijden 44 kilometer, oftewel 20 ronden. Startschot zal gegeven worden door de voorzitter van het comité, wielercomité Del Gulpen, in samenwerking met TVC Maastricht. En dat is dan de man die ook jarig is vandaag, Wim de Liège. Bij het teken van de voorzitter van de jury dat alles zover geregeld is, mijn heren. We gaan vertrekken op het startschot. We blijven even staan op het startschot en nu zijn we vertrokken voor de categorie liefhebbers en veteranen. Het startschot gelost voor Wim de Liège, voorzitter van het comité, wielercomité Del Gulpen. Wedstrijd georganiseerd in samenwerking met de Tourwielerclub Maastricht. Wij even een stukje naar buiten lopen terwijl de coureurs uit de eerste ronde bezig zijn. Wim de Liège, dat zou ik eventjes mogen storen bij die mooie politieagenten. Mooie snor, mooi baasje, staat hij heel goed. Wiel, het is voor de eerste keer op 14 jaar dat we weer een wielerronde hebben hier op de Del Euverum en dan de gemeenschap van Gulpen. Waarom heeft het zo lang geduurd? Nou, ik dacht dat het nog niet rijp genoeg toen het zo was. Ze hebben toen democratisch een besluit genomen dat ze organiseren. Dat was net het druppeltje dat hier de emmer die doorgelopen. De mensen raakten dus weer enthousiast. Nou, door de middelen van Tour en Wielerclub die moesten dit jaar een wedstrijd organiseren. De clubkampioenschap, we kregen een aanbod. Maar hoe hebben jullie er klaargespeeld om dus gelijk in de eerste wedstrijd na 14 jaar hier een clubkampioenschap te krijgen en dan ook nog een keertje daarbij de openingswedstrijd van het Limburgse wielerseizoen? Ik denk dat dat niet alleen mijn prestatie is geweest, maar 25 jaar achter elkaar. Dus onafgebroken hebben we hier voorheen georganiseerd. De toppers van Nederland waren hier aan de start. En dat is de wielercomité's waarschijnlijk niet ontgaan. Zodoende zat Maastricht ook met een moeilijke datum, want we hebben 2 maal moeten verschuiven. En ze hebben mij een aanzoek gedaan, wil je dat niet met je comité organiseren? We hadden namelijk geen comité meer, 6 mensen die koffer bij elkaar gestoken. Die hebben het met hun 6, dankzij de spontane hulp van iedereen die om het parcours woont. Nou, van gemeentebestuur, politie, het staat in het programmaboekje, dat kan iedereen lezen, hoeft niet zo lang te kletsen. Hebben we de handen en de koppen bij elkaar gestoken en op 1,5 maand tijd was de zaak gefixt, financieel en organisatorisch. Nogmaals, dank je gefeliciteerd met dit geweldige wielerdagje dat we hier vandaag hebben beleven. Ik hoop ook dat we fantastische winnaars krijgen. Maar als ik de deelnemerslijst ernaar kijk, inderdaad, dan staat het garant voor een fijne wielersportmiddag hier bij jullie in Euverum, de Del en dan onze gemeenschap van Gulpen. Nog een laatste woord voor Wim de Liège. Nou, één ding wil ik wel hopen. Ik heb destijds met Jo Vursers, alom bekende koning, de eerste koning in Limburg. Daarna met Louis Peesters en Schijns van Kerkrade. Daarna met Joep Voortzalige gedachten allemaal. Ik hoop dat ik Schenk Dukers overleef. Maar Schenk Dukers zit van hetzelfde antwoord als mij. Dus dat moeten we maar afwachten. Maar ik hoop wel, zolang dat Schenk het voorloopt, dat ik Dank u wel voor die mooie woorden. We zagen inmiddels de eerste passage van het peloton. Er zijn enkele mensen die wat het zaakje niet helemaal kunnen bijbenen, die een stukje achteruit geslagen zijn. Maar dat is ook wel te verwachten op dit zeer selectieve parcours.
weer een compleet peloton hier in ons voorbij onder aanvoering van Rob Clement uit Nut. We zien de voorrijmotoren weer aan ons passeren, netjes gekleed in de kleuren van de TWC Maastricht, oftewel Marca Mode. Altijd een stap vooruit en daarachter komt het peloton. Zie je verschillende mensen zitten met de mondjes ver open, wil zeggen dat het bijzonder zwaar is. Is er ook de derde doorkomst en die mensen die trekken er behoorlijk aan. Nummer 12, nummer 16, nummer 18, nummer 21 en terug nummer 25, allemaal coureurs van de TWC Maastricht. Gaan we naar de bergklimmers, dat is niet gestart, terug nummer 30, 32 en 36. Stappen we over naar de TWC Geer, niet gestart, terug nummer 43 en terug nummer 45. Gaan we naar wielerclub De Ster. En we zien hem al van het tweewielercentrum Clovis weer vooruitrijden in de kleuren van de TWC Maastricht en nog altijd een compact peloton. Alles blijft netjes bij elkaar bij de liefhebbers en veteranen. Dus lek achter voor het terug nummer 3, lek achter voor het terug nummer 3. Dat is André Cabot uit Bergen te Blijt, lek achter. Een huis koopt u natuurlijk bij Stienstra, makelaardij onroerend goed, hypotheken en verzekeringen. Stienstra vindt u onder meer in Heerlen aan de Kruisstraat. Stienstra, een huis voor u. Feest op jubileum naar Jacques voor al uw videoreportages. Jacques vindt u aan de Rijksweg in Gulpen. Appartementengeland is een geheel nieuw gebouwd op een van de mooiste plekjes in het Zuid-Limburgse Heuvelland. Het zijn appartementen van 2 tot 5 lokaal van de biljartclub Noorbeek. Het is iedere dag geopend vanaf 14 uur, maar op woensdag is het rustdag. Café Biljart Het Hufke vindt u aan de Bovenstraat nummer 9 te Noorbeek. Alleen de reis er naartoe is het al waard. Fort Bungalow, een begrip in hout, skeletbouw en sleutelkaart en casco. Combifort Unit, een flexibele snelle oplossing. Bouwkundig adviesbureau Bravo. Die is weer te vinden in de Bosselweg 1 te Bunde. En we gaan inderdaad eens kijken wat de opening van de wedstrijd gedaan wordt. Wie gaan hier als eerste proberen weg te komen? Man van de bergklimmers rijden onder rug nummer 28 en terug nummer 64 van de Ster. Ik dacht dat er onder andere Gerrit Willems bij zat van de Ster. En ik zag hem de rug nummer 28 hier passeren. Paul Driesen van de bergklimmers uit Elflo. Dat zijn de mannen die dus het hazenpad gekozen hebben. Doch geht's dir mal gut, dann vergiss nie die
Wenn du wieder mal gegen den Strom schwimmst, weil es deine Überzeugung ist, doch die Strömung der Masse ist stärker. Sagst du ab, wenn du alleine bist. We zien weer de beide koplopers en een achtervolger die erbij komt. Rug nummer 56 meldt zich ook af, rug nummer 15. Dan een behoorlijk rijdend peloton dat er lekker de vaart in houdt op deze zonnige middag. In de Koerse rug nummer 3. In vlek, rug nummer 3. André Corbeau, wat ook in de vorige ronde is slecht. Rug nummer 3 jongens, even opletten voor de helpers, rug nummer 3. André Corbeau, lek achter. Voor Emmentoren zien we weer hier voorbij komen. Er zijn altijd twee koplopers in de wedstrijd. Paul Driessen en Peter Schmitz van de bergklimmers en van de sterke. Afkomstig uit Elstelo en Geleen zijn de mannen die hier een voorsprong genomen hebben. Die toch heel langzaam aan het groeien is. Draaien nu linksom de berg op, zijn dus alweer uit het zicht. We zien ook dat er nummer 56 die dit kunnen handhaven. Bij die kop teruggevallen, compact peloton. Bij nog 12 rondewedstrijd zien we dat de koplopers zijn achterhaald. Ook het peloton zitten op de hielen. We krijgen dus zo dadelijk een hergroepering bij de liefhebbers en veteranen. Ze zijn van start gegaan van een afstand van 44 kilometer, oftewel 20 ronden. Natuurlijk, de coureurs die de wedstrijd gewild of ongewild willen verlaten of moeten verlaten, melden zich even af bij de jury. En voor de categorieën die al aanwezig zijn, strakjes de nieuwelingen en de junioren amateurs. De rugnummers worden aan de linkerzijde gedragen. En we zien dat er toch een groep losgebleven is uit het peloton, een vrij grote groep die zich aan het formeren is. We rijden een 50 tot 100 meter vooruit op het peloton. We krijgen toch reactie uit het peloton van onder andere Ramon de Rijbas uit Heerlijk, komt uit de wielerclub Zuid-Limburg.
voor het peloton op dit ogenblik aan. Een langgerekt peloton trekt aan ons voorbij. Maak tevens van de gelegenheid gebruik om de mensen die hier langs het parcours een smakelijkheden te wensen bij een middagmaal. Ook de mensen die bezig zijn op het lunchpakket smakelijk eten. Mocht u al gegeten hebben, dan hoop ik dat u smakelijk gegeten heeft. En gaat u nog eten, dan smakelijk eten voor strakjes. Twee wielercentrum Clovis in de kleuren van Parka Mode, TBC Maastricht rijden vooruit. Twee motoren die de zaak prima vooraf gaan. Krijgen daarachter dus die omvangrijke kopgroep die het allemaal gaat proberen te maken. Rijden ook twee achtervolgers. We zien alweer hier het kopgroepje aan ons voorbij trekken. Een kopgroep bestaande uit de mensen van de Tour de Maastricht, Tom Dijkstra, Huub Meijers en uit Reginald Frederiks. Komt er ook nog bij van de Ster, Freddy Borel en Huub de Bode. En dan nog twee bergklimmers erbij, Paul Driessen en Johan Peltzer. En dan bent u compleet wat betreft de kopgroep. Ik geef u de nummers, terug nummers 7, 8, 11, 28, 39, 52 en 68. Dat is de kopgroep op dit ogenblik in de wedstrijd voor liefhebbers en veteranen.
Zie ik weer voorbij trekken de motoren daarachter de kopgroep en er is bijgekomen Huub Jansen al in de vorige ronde. Huub Jansen van Wielerclub de Ster. Dat is de kopgroep die op dit ogenblik aan ons voorbij trekt met Tom Dijkstra, Huub Meijers, Freddy Borel, Huub de Bode, Paul Driessen, Reginald Frederiks, Joop Peltzer en Huub Jansen. Dat is de samenstelling van de kopgroep. En die zijn al een heel eindje uit het zicht. We gaan straks eens eventjes timen wat die voorsprong van de kopgroep is op het peloton. Het peloton aangevoerd door terug 47 was Matthijs Hesseling van de Wielerclub Midden-Limburg. Bij het passeren van de kopgroep zijn er nog 7-tal ronden te rijden. 7-tal ronden dus voor de kopgroep bij het passeren hier. En we zien dat er bij jullie vertegenwoordigd zijn mensen van het clubkampioenschap dan van de TWC Maastricht, van Wielerclub de Ster en van de Bergrenners. 3 verenigingen die dus vooruitgeschoven zijn. Die dus allemaal gaan proberen hier een clubkampioen te worden, maar natuurlijk ook op deze wedstrijd voor de eerste sinds 14 jaar weer eens op hun naam te schrijven. Liefhebbers en veteranen dus, deze categorie. Het peloton wordt aangevoerd door Google Wim Wanders uit de Meersen, komt tegenwoordig uit de Wielerclub Zuid-Limburg. En natuurlijk ook maakt Wim Wanders gebruik van het HCZ Transport aan de Keekstraat in Heerlen te vinden. Keepervervoer en grondverzetbedrijf, containerverhuur, graafmachineverhuur en kraanwagenverhuur. HCZ. De bardiscotheek bij uitstek is natuurlijk in Gulpen aan Genkerk en dat is oftewel aan de kerk. U vindt die in Gulpen de bardiscotheek aan Genkerk. Empora BV staat voor exclusieve horeca interieurs, is tevens groothandel in horeca meubilair. Vindt u allemaal in Chevremontstraat de Kerkrade, Chevremontstraat, Empora BV. Slijterij Guldenhoek, specialist in wijnen en gedistilleerd, vindt u aan de Rijksweg 11 te Gulpen. Slijterij Guldenhoek, een bezoekje waard. In eine dämmerliche Höhle, ganz spannend in Nacht. In ihren edlen Profile ist Tagesnacht. Und ein Genießer aus Boden, schickt mir täglich einen Strauß voll Rosen, denn hat wilde Gefühle und fühlt sich als Frieden. Achterstand van het peloton bedraagt 28 seconden. Achterstand van het peloton 28 seconden op de 8 koplopers. Deine Füße, du Füße zu sehen, komm mal klar.
kopgroep bij de vorige passage, voorsprong 28 seconden. We gaan weer opnieuw indrukken voor de kopgroep. Kijken wat die voorsprong gaat worden. Rondetijd voor de kopgroep was 3 minuten en 9 seconden. Eerste achtervolgers volgen nog steeds op 28 seconden, peloton volgt op 32 seconden. Aan te smikkelen mensen, smakelijk eten. Voorsprong van het peloton bedroeg bij de vorige passage 28 seconden, de voorposter van het peloton en 32 seconden met nog 4 ronden te rijden op het peloton. Jongens, jongens. We hebben nog 3 ronden koers hier voor de aankomende kopgroep. Bestaande uit Ton Dijkstra, Huub Meijers, Freddy Borel, Huub de Bode, Paul Driessen, Reginald Frederiks, Joop Peltzer en Huub Jansen. Die mensen gaan dus voor een 3-vereniging uitmaken wie clubkampioen gaat worden. Dan gaan ook natuurlijk strijden voor de eindoverwinning hier in deze wedstrijd. De eerste 3 worden dus teruggevraagd voor de huldiging strakjes. Komt hier ook het peloton aanrijden hier nog 3 ronden wedstrijd, door 3 ronden wedstrijd. 3 verenigingen vooruitgeschoven. De andere kanshebbers voor de clubkampioenschappen zitten hier in het peloton. Dames en heren, dan zien we de kopgroep aankomen. We krijgen ook een demarrage van de man van de ster die daar probeert weg te komen hier in de aanloop naar de beklimming toe. Ga proberen hier het spel op touw te brengen. Ga proberen om die wedstrijd in één te beslissen. We zullen ze reageren moeten. Er is inderdaad de Bode onder rug nummer 68 die probeert weg te springen. Die gaat proberen in zijn eentje. En een 2 ronden wedstrijd. En dat is koersen, dat is wedstrijd. Zo moet het gebeuren hier in Euverum of de Del. Prima wedstrijden.
natuurlijk wordt er ook gestreden voor de kussen van onze rondemis. En dat is Monique Bergstein uit Berg en Verblijf. De dochter van de geweldige autocrosser, ofwel rallyrijder van Bergstein. En hij is co-sponsor van de Tour en Wielerclub Maastricht. Maar hij is hoofdsponsor van de Tour en Wielerclub van TVC Heer. Prachtige aanval werd er net ingezet door die man Huub de Bode, die ging proberen hier in de aanloop naar die beklimming. Was ook voldoende reactie uit het peloton om de zaak weer bij elkaar te brengen. Maar dan uit die kopgroep zijn benieuwd wat het gaat geven bij de volgende doorkomst. En dan krijgen ze natuurlijk de bel voor de allerlaatste ronde. En dat is voor het peloton nog niet het geval. Het peloton heeft nog 2 ronden wedstrijd. Kenteken LH49DN wordt verzocht zijn auto van de oprit in Euverum af te zetten. Mensen kunnen niet meer van hun huis weg. Bezitter is van een Mazda LH49DN. Met spoed uw auto verplaatsen alsjeblieft. De mensen willen graag het parcours, oftewel hun oprit, verlaten. Ja, de verte zie ik de voorrijmotoren aankomen rijden. We gaan kijken of Huub de Bode inderdaad alleen vooruit gebleven is. Of is hij moeten terugvallen in die kopgroep van 8. We zijn benieuwd, we gaan het meemaken. Alles zit weer bij elkaar. Wie is de volgende die aanvallen? En die allerlaatste ronde gestreden door de mensen van TVC Maastricht, de Ster en de Bergklimmers, om de clubkampioenschapstitel natuurlijk, waar ze een heel jaar trots mee mogen rondrijden. Maar ook natuurlijk voor de eindoverwinning hier op deze wedstrijd in Euverum de Delgulpen. Wel voor de allerlaatste ronde, jongens. Maak er iets van. Laat eens even kijken wie jullie zijn. Prima. Dan gaan ze alle 8 bij elkaar. De namen nog 1 keer. Ton Dijkstra, Huub Meijers, Freddy Borel, Huub de Bode, Paul Driessen, Reginald Frederiks, Joop Peltzer en Huub Jansen. Dat zijn de mensen die dan moeten gaan maken in die allerlaatste ronde in de finale hier van deze wedstrijd. En als ik dan het hele stuk rechterweg afkijk, zie je de 2 voorrijmotoren aankomen rijden. Zie er ook één naar achter zitten. Ik kan niet zeggen dat het een gedulde coureur is wat er nog tussen zit. Of dat het een koploper is. Het lijkt mij een koploper. Heren denkt zo dadelijk hier aan de rechterlijn als er gesprint moet worden. En brengt die handen weer om elkaar. Kijk eens, daar komen ze aan. In volle galop. De eerste coureur is toch een man van... Mark die eruit komt, winnaar van de wedstrijd, Willem Huub Meijers die het hier gehaald heeft. Prima wedstrijd gereden is, dan waarschijnlijk in die afdaling even weggesprongen. Heeft het gehaald, Huub Meijers, winnaar van deze wedstrijd hier in de Del Euverum. Eerste winnaar die we vandaag ook mogen gaan huldigen. De eerste 3 melden zich terug voor de complete huldiging. Zijn we natuurlijk in afwachting van het peloton, dat kan nog enkele seconden duren. Maar we verzoeken het parcours helemaal vrij te houden. Kerel, ga achter de dranghekken met je fiets. Man van Middelenburg even met de fiets achter de dranghekken. Als een valpartij is je fiets aan de kreukels. En hoef je zelf al niet meer te rijden strakjes. We zien daar een coureur, dacht ik, in de verte aankomen rijden van Wielerclub de Ster. Die hier aankomt. En daarachter een complete groep, een compleet peloton op drift geraakt. Gaan natuurlijk sprinten voor de ereplaatsen. De heren denken aan die rechte lijn en denken ook aan het clubkampioenschap. Dat is nog te vergeven voor diverse verenigingen hier op de streep. Volle galop komen ze aan, dan komen ze op de streep af. Sprintwinnaar tussen de 56, dacht ik. Maar ik laat het graag over aan mijn schrijvende collega's. Terwijl ook de overige resten van het peloton hier voorbij komen, moe gestreden. Maar een applaus waard, hebben het prima gedaan allemaal. We hebben er een mooie wedstrijd van gemaakt. Jongens, bedankt voor jullie optreden. We wachten de eerste 3 van de wedstrijd terug voor de huldiging. Verzoek ik ook de rondemeester dadelijk de bloemen gaan te nemen. Ik zal het misschien wel samen doen.
Ah, de kampioen die nieuweling met mij, 50 tot 25 meter terug staan, dan is het op de minuten. We hebben een groep voor de eerste positie die kan huldigen die de eerste plaats had voor de nummer 11 Huub Meijers, de Tourwielerclub Maastricht. Tweede plaats had voor de nummer 7 Tom Dijkstra, eveneens van de Tourwielerclub Maastricht. De derde plaats. Een beetje niet gekeken door die anderen en jij gaat er nog doorgegaan. Ik zou zeggen, ga op de eerste plaats staan van het podium. Hier is jou. Hoogstrafje. Dat zijn de stuk zo. Dan is ook gelijk op de groep van onze ronde is. Monique Bergstein, die moet er ook handigen. En dan hebben we deze wedstrijd natuurlijk ook de kussen. Op je laden, als we op staan, dat gaat makkelijker. Tweede wedstrijd, Tom Dijkstra van Tourwielerclub Maastricht. Kom maar even op het podium erbij staan, Tom. Je hebt de tweede plaats, weet ik zeggen. Je hebt het prima gedaan, inderdaad een beetje naar jullie gekeken. Helemaal niet naar jullie gekeken. Ik weet precies wat ik wou, dus dat is er net niet uitgekomen. Dus er net niet uitgekomen, maar de tweede plaats is toch ook voor jou zeer zeker verdiend. Ook voor jou de kussen en de bloemen van onze ronde is Monique Bergstein. Dan Reginald Frederiks, alweer een man van de Tourwielerclub Maastricht met een markamoden op zijn trui staan. Reginald, hoe is dat gegaan allemaal? Kon je het echt nog houden? Ja, ik kon het wel houden, maar ik vind dat er een kan doen. En ik heb een beetje gewacht dat hij toen hij was Niet eerst zuster voor het clubkampioenschap? Natuurlijk, ik dacht dat ik ook nog geworden, maar als ik volgende keer weg ben, dan mij ook een beetje. Goed zo, mooie woorden. Reginald, voor jou is de derde plaats weg. De bloemen en de kussen van onze ronde is Monique Bergstein. En dan ga ik nog even terug naar de winnaar van de wedstrijd, want ik krijg een prachtige trofee uitgereikt hier. Natuurlijk heel mooi op de kast in de kamer. Hou hem goed vast als de tekst zien op dat het niet er vanaf valt. Ook de felicitaties van de voorzitter van het comité voor al die wensen. Monique gaat er even bij staan. Sluit me erbij ergens op het podium in het midden tussenin ergens. Dames en heren, uw applaus voor dit drietal van Markenmoord, oftewel de Tourwielerclub Maastricht, die deze wedstrijd unaniem beslist hebben in hun voordeel. Ja, jongens. Jongens, hartelijk bedankt voor de huldiging. U weet, de huldiging van de clubkampioenen gebeurde dat hier na de wedstrijd in de Zo dat we het zien staan. Yes! Ja, maar wat is met jou gebeurd? Ik heb het gehoord. Fiets er godverdomme. Ik heb het gehoord. Niet zo bij lawaai.
zou je mededelen dat de categorie Nieuwelingen betrokken is voor 14 ronden, oftewel 31 kilometer. En dat er bij de inschrijvingen geen afmeldingen waren. Dat wil zeggen dat er 26 nieuwelingen van start zijn gegaan. Verdeeld onder de verenigingen de Bergklimmers, Wielerclub Midden-Limburg, TWC Noord-Limburg, de Ster en Wielerclub Zuid-Limburg. Jongens gaan dus vechten voor een clubkampioenschap. En gaan natuurlijk ook aangeschreven voor wedstrijden daarin gereden. Volgwagen, even stoppen Volgwagen. Ah jongens, uitkijken, er komen dan coureurs aan, hè? Prima, wel. De handen weg. Kijk ze maar een foto, hè? Voor uw welverdiende vakantie. Zij verzorgen ook uw koffietafels en bruiloften. Hotel Pension Ons Thuis. Aan de markt 9 gulden vindt u natuurlijk een keuken die open is van 12 uur tot 21:30 uur en dan bent u de gast in de bistro Oude Markt. Aan de markt 9 gelegen te Gulpen. En vooral uw marmer en natuurstenen grafmonumenten naar steenhouwerij La Hei. La Hei vindt u in Dorpstraat 7 te Sibbe Valkenburg. Vooral uw marmer, natuursteen en grafmonumenten naar Dorpstraat 7, Sibbe Valkenburg. Daar vindt u steenhouwerij La Hei. De veelzijdige kwaliteitsbouwers van Zuid-Nederland zijn gevestigd in Oudenbos, Halsteren, Tilburg, Gelderop, Venlo, Roermond, Landgraaf en Maastricht. De naam, het begrip overal. Jongen, de veelzijdige kwaliteitsbouwers van Zuid-Nederland. Kransen, café, coffeeshop, frituur, cafetaria, het Brugske in Sleenaken. Als u rond de toeren bent door Limburg is dat uw stop. Kransen, caféshop, frituur, cafetaria, het Brugske, Waterstraat 6, de Sleenaken, Gulpen. Zijn er nog 9 ronden wedstrijd bij de categorie Nieuwelingen. 9 ronden. Salut, dis-moi comment tu vas depuis le temps que l'on ne s'est pas vu. Tu sais, crois-moi, je ne t'attendais plus. Comme c'est drôle, tu vois, de se rencontrer là. Je dois t'avouer qu'il m'arrivait parfois, tout seul le soir, de repenser à toi. Je n'ai pas changé, je suis toujours celui qui t'a aimé, qui t'embrassait et te faisait pleurer. Tiens, tu vois, regarde, tu vas te donner, mais j'ai gardé en souvenir
Als u straks zelfs nog fiets dragen, hè? Arthur, als u zelf nog fiets dragen, hoor. Dames en heren, Karel Jansen even melden hier bij de jurywagen. Karel Jansen. Je crois ta chanson préférée, tu sais, je l'ai bien souvent écoutée. Oui, Jérôme, c'est moi, non, je n'ai pas changé. Je suis toujours celui qui t'a aimé, qui t'embrassait et te faisait pleurer. Oui, Jérôme, c'est moi, non, je n'ai pas changé. Je suis toujours celui qui t'a aimé. De achterrondewedstrijd zien we mannen hier van Piek Gloedtechniek, oftewel van de bergklimmers, rijden onder de nummer 1. En dat is Mark Lots uit Valkenburg. Het hazenpad kiezen uit het peloton. En wie gaat daar reageren op dit zware parcours? Laten ze hem rijden of laten ze het even allemaal welgevallen? Misschien daarna een reactie, misschien de beklimming een reactie. De tijd zal het ons uitwijzen. We zullen kijken in de volgende ronde wat er gaat gebeuren. Vooralsnog in de bocht geen aanstalten voor de achtervolging. Dus op dit ogenblik één koploper in de wedstrijd. De man van de bergklimmers, Mark Lots uit Valkenburg. Verzoek alsjeblieft voor de categorie junioren, blijft u achter de dranghekken. U kunt achter de dranghekken bij de permanents komen. U gaat niet rijden op het parcours, we zijn bezig met de wedstrijd voor de nieuwelingen. En u weet wat er voor sancties op staan. Toch op parcours rijden, uitsluiting van de dames in de wedstrijd alsjeblieft. Camino en el mar, un lugar donde nadie ha podido llegar, donde el viento es amigo, la brisa un suspiro y abraza tu cuerpo pequeña al pasar. Krijgen we weer de koploper hier voorbij, Mark Lots van de bergklimmers uit Stijn. Even een klokje ingedrukt voor ze kijken wat dus de voorsprong is. Is er altijd binnen zicht van de groep die hier aankomt rijden. Die vooralsnog geen aanstalten maakt om echt serieus erachteraan gaan te koersen. Voorsprong van de koploper is 15 seconden. 15 seconden voorsprong van de koploper. Mi barca vacía de amor, escribir en la arena mi llanto y mi pena, dejar que las olas borren mi dolor. Ja, ja, sowieso. Quiero que tú me acompañes
de uitslag gaan geven straks van de categorie liefhebbers veteranen krijgt ook voor mij de clubkampioenen. Bij de Toerenwielerclub Maastricht, bij de veteranen, nummer 24 Notermans. Bij de liefhebbers, nummer 11 Meijers. De bergklimmers, bij de veteranen, nummer 39 Jo Peltzer. Bij de liefhebbers, nummer 28 P. Driessen. Wielerclub De Ster, bij de veteranen, nummer 68 H. de Bode. Liefhebbers, nummer 62 H. Jansen. Toerwielerclub Heer, de liefhebbers, nummer 8. Ja, is goed mevrouw, we zitten goed. We zitten schön hoor. Heb je ze erop, Jaco? Ja, maar rustig. Vertel ik maar even. Allemaal rustig. Maar rustig. Zo ja. Prachtig, hè? Dan moet ik een snapshot. En een snapshot. Ja, dat vind ik ook, hè. Ah, ja, kom ik erop, dat vind ik allemaal natuurlijk. Zo doen we de keurgebied. Dames, nou. Oh, die niet te vlot knippen doe je. Hé, ken ze dan een snapshot van hem? Een snapshot. Dat moet zo verder. Ja, nee, maar de Joop Zeiland en de Zoetemelk hebben we extra gekregen van die, hè? Ja. Ziek, joh. Wie is toch staarstel? Ja, hier een Zeiland met de... Ja? Kiezen die erop, groot Ja, zitten. ja. Kom maar rustig. Ja, ik weet het maar onrustig. Rustig. Zo ja. Prima. Ja, Wacht even, zit er datum op bij? Nu is er 12, dat vergeet ik nooit meer. Ja, dat zit erop bij. Ik heb nog nooit zoveel lippenstift gezien gehad wie er 12 doet. Zit er erop wie laat dat is? Ja, 12 uur aan valpartij. Dit toch? Niks gehoord, hè? Nee, ik vraag me. We zien inderdaad dat de groep weer compleet is, dat de Marklots voor zich gerekend bij het peloton. Marklots eventjes ertussendoor was ook al clubkampioen vorig jaar bij de bergklimmers. Bij de categorie nieuwelingen. Ik wil dus zeggen dat hij op dit jaar zal gaan overstappen af volgend seizoen zal overstappen naar de categorie junioren. Vorig jaar clubkampioenschappen in het Heerland, dat zit verder weg, ik kunt het vast en zeker wel herinneren. En in die clubkampioenschappen stond hij toen naar een mooie eerste plaats. Hoogsnelheid gereden. Prima wedstrijd toen met ons duo aanvallen, rijden, alles koersen. Dat is mooi. Mooi om naar te kijken, mooi om te zien. Ja, dat loopt ik wel, dat zit een houding. Dat komt ze iedereen van de wereld, hè? Ja, dat kun je, hè? Nu had je toch in de verwoorde bewaking van de en dan in alles hè? En dan moest ze iedere keer, wanneer ze dan er waren, die moesten die... Ja, wanneer ze dat dan 24 keer op een week... Dan zit ik eens niet te vol mee, hè? Dan geeft ze er bijna nog nooit. Dan mag ze nog jeugd rond de parcours rondlopen. Dat doen ze zo'n leuk gedaan. Ja, hé, maar dat is ook nog een combinatie van de middag. Ja, ze moet lid voor me. Precies, maar wat is het dan? Hier is het nationaal. Ik zeg zo aan hem, hè, wat deze komt nog met die ronde. Ze komt met de ronde, Mr. Appetito. En jongens zijn die wat graag willen koersen. Graag willen leren wielerwedstrijden in de KNVB van de Liefhebbersvereniging. Dan keer aan de jurywagen. Veel te kosten. En de fietsjes zijn vooraan aanwezig. Misschien is het ook een beetje voor jou bij, wie weet. We zien een langgerekt hier aankomen rijden. Het tempo is allemaal een klein beetje omhoog gedreven. En met nog 4 ronden voor de wielen. Wie heeft de moed, wie heeft de kracht en wie wil het allemaal gaan maken? Wie wil proberen de wedstrijd opnieuw open te breken? Ja, de eerste aanval van Marklots. Wie gaat er in de aanval? Zou het mooi zijn, dan kregen we dus nog een spannende koers als nu misschien in de beklimming zo dadelijk. Dat er een van de coureurs die sterk voelt om afscheid te nemen van het peloton. Dag te zwaaien met het handje en wegwezen. Zal ons allemaal uitwezen de komende 4 ronden. Als het allemaal gaat gebeuren, dat het vrij toch mooie parcours, heel erg mooi zelfs, dat perfect allemaal georganiseerd is door het wielercomité hier van de Del Gulpen in samenwerking met de Tour en Wielerclub Maastricht. Was een vrienden weer dat fiets.
Hoi, hoi. Dat was een ziek. Dat was een ziek. Oh ja. En dat laat je, hè. Ja, wacht even, Jacques, kom weer op de achtergrond, hè. Heel laat, maar dan kunnen we verder genieten. Ja, ik wil hem op de film hebben. Laat hem goed doen, joh. Kijk eens wat aan je, toch? Jong, laag in zich even nog 52. Lachen. Laag in zich even nog 10. Vogeltje, vogeltje. Je moest niet te veel op de borsten van een vrouw richten, hier op de jongens zelf. Geloof ik tegen die. Nullen, jongen, hè. Ja. Laag nog eens kies een tientje van hem. Laag eens kies een tientje. Ach, dat moest je laten kallen, dat lul, die gaat er, jongens. Ja? Nee, doe die erbij even. Kom, jongens, graag. Ah, dat is een gek, hè, dat cool. Ja, dat mag je kubben, hè. Als hij nog een tientje gegeven. Als hij jongen een tientje gegeven. Wat moest doen? Als hij jongen een tientje gegeven. Oh, ik dacht, dat stoot in. Je moest gewoon zeggen, wie schreef toen ik? Ja. Ik heb ze dan weer. Als ze verkeerd doen. Doe me even van achter nog op. Dan kan ze zien wie komt het te loop. Ze loopt trouwens nog. Hé, pak hem nu van achter. Maar jong, de loopjes weer erop. Ja, dat weet ik ook. Wil ik alleen zeggen. Ik ga naar de handen mis. Als de warm water nog, dan niet zo af te doen. Bon. Als ik dan de weg afkijk, zie ik twee voorrijmotoren aankomen rijden. Dat wil zeggen dat we de achter moeten krijgen op een complete groep op een kopgroepje wat dus toch weggesprongen is. Nee, het is een behoorlijk aangezet door Roger Smees uit Elslo. Man van de bergklimmers die hier als eerste daar die bocht in zal duiken. En wederom met die beklimming. En in de verte zie je inderdaad de motoren aankomen rijden en een complete groep die hier op de streep aankomt. Een complete groep, jongens, motoren rijden wat verder vooruit, want ze naderen jullie. Een beetje weer afstand nemen, rij maar door naar de finish. Komt u maar motoren, komt u maar, rij maar op. Prima gedaan, prima werk geleverd. En volle speur, ik zie daar 3 mannen van de wielerclub inderdaad voor de ster vooruit rijden tegen de rechtste lijn. Ik dacht inderdaad op de meet Flavio Paschini als eerste zien naderen, maar ik ga het graag navragen aan mijn schrijvende juryleden. Het is inderdaad volgens ons aankomstrechter niet Paschini die de winnaar wordt, maar het is nummer 14, Maurice van Galen uit Heerlen, die de wedstrijd hier gewonnen heeft. Gooide op het laatste stukje zijn neus van zijn fiets vooruit en daarmee behaalde hij een pracht van een overwinning. Klopt hij mee inderdaad op een banddikte. De man van Weets Coureurs binnen die ook een wedstrijd veilig willen beëindigen. Zie hier Kritja Kuipers aankomen rijden. Kritja, je mag stoppen jongen, het zit erop. Ook Remco Winks, nummer 26 zit erop. En die terugrijden tegen de rijrichting van de renners in, want er moeten nog steeds coureurs binnenkomen. Winnaar van de wedstrijd dus uit Heerlen van wielerclub de Ster, Maurice van Galen. Die het hier met een banddikte haalde. Een pracht van een sprint met 3 mensen van wielerclub de Ster in de voorste gelederen. Straks krijgt u de uitslag van de eerste 3 van mij. De jongens verwachten we natuurlijk ook terug hier voor de huldiging. Voor elkaar gespeeld heeft, prima gereden kerel. Bijzonder moeilijk parcours, zeer zeker voor nieuwelingen. Ook deze man van de bergklimmers, prima gereden, zit erop. En onder de purperen hemel in de brug. Jongens, blijf aan de kant als jullie niet deelnemen aan de liefhebber, aan de nieuwelingen. Komt binnen terug nummer 8. Eddie Driessen uit Wel. Komt van de Toerenwielerclub Noord-Limburg. Achter de hoge bergen ligt het laag. Zie daar in de verte aankomen rijden de man van de Wielerclub de Ster. Een jongen die wat net overgestapt is van de jeugd naar de nieuwelingen. Marcel Alberts. Gaat veel op wintersport, doet ook aan skiën.
Krijgen we hier ook Kleintjes die over de lijn komt. Edwin Kane natuurlijk. Hier komt ook de dame. Ik dacht Joyce Hekker. Joyce bedankt. Zit erop meid. Prima gereden. En dan komt de wagen aanrijden. Dat wil zeggen dus dat we alle coureurs zo ver binnen hebben. Alles wordt geregeld bij onze TCF, ook de junior op afstand. Kampioen. Ja, disons bien, demoiselle, que vous êtes jolie. Attentie, de liefhebbers en veteranen, u wordt verzocht de rugnummers in te leveren. Liefhebbers en veteranen, de rugnummers inleveren alsjeblieft. On se marre, allez voir ajuster leur organe. Vous permettez, monsieur. We kunnen oprijden de coureurs van 1 tot met 5. 1 tot met 5. Vous permettez, monsieur, promettant d'être sage. Je ziet ook al gelijk de twee dames erbij staan, 28 en 52. We kunnen oprijden 5 tot en met 10. Tot met 15. Tot en met 20. Tot en met 25. Tot en met 30. Tot en met 35. Tot en met 40. Ja. Daar is hij. En hij is... Tot en met 45. Tot en met 50. En tot en met 56. We hebben hier de voorzitter bij ons staan, die gaat zo dadelijk het startschot lossen, heren. En we gaan 55 kilometer, oftewel 25 ronden rijden. Meneer voorzitter, daar zijn we weg voor de categorie junior, heren. Veel succes in de sportieve wedstrijd. Volgens onze aankomstrechter. Ja, ik weet het niet. Ik heb gewoon Jobia trok van mij af, hij trok aan, ik ging voorin in de bocht als eerste. Toen ben ik eroverheen getrokken en ik ben doorgegaan. Ik heb niet meer gekeken, ik denk ik kijk wel wat komt. Wat langs me komt heb ik pech, als ik eerste word heb ik geluk. Ja, je hebt inderdaad het geluk gehad. Je hebt de snelle man
Flavio, misschien nog geklopt. Met een banddikte voor jou is de eerste plaats. Ga op het ereschavotje staan. Onze rondemis Monique die gaat jou de bloemen geven. Je mag even bukken, krijg je ook de kussen ervan. En je krijgt een prachtige bokaal. Onze rondemis mag die ook nog overhandigen. Prachtige bokaal voor... Daar staat hij met de bloemen en de beker. We gaan naar de nummer 2. Flavio, kom er eens even bij. Ik dacht in eerste instantie dat je weg was. Onze aankomstrechter die heeft het allemaal netjes bekeken en het banddikte heb je verloren. Jammer, jammer. Geweldige wedstrijden gereden in trainingsritten. Ook geweldige aankomst gedaan van Spurs gewonnen. Was je een klein beetje te zeker? Ik weet het niet. Ik voel me goed, dus ik heb gewoon gereden. In ieder geval een prima koers gereden. Voor jou is de tweede plaats op het ereschavot, hier aan deze kant. En natuurlijk krijg je ook de bloemen van onze rondemis Monique Bergstein. Dan gaan we naar de nummer 3, Jean-Pierre van der Leeuw. Jean-Pierre, prima wedstrijd gereden. Was niet te zwaar voor jullie? Wow, snel parcours. Snel parcours is alles te doen terwijl we de eerste doorkomst krijgen. Even de fotograaf. We krijgen dan gelijk in het begin van de wedstrijd een ontsnappingspoging. Man van de Tourenwielerclub Heer die hier vooruit rijdt. Die het gaat proberen. Motoren gaan heel netjes vooraf. Kijk eens, daar komt hij aan. Ga ik gelijk het spel op de wagen brengen. Denk, ik wacht niet tot hij einsprint. Ik wil nu gaan. Mensen aan de bergbeklimmers voeren het peloton aan. Langgerekt lint, behoorlijk tempo wat ze erop hebben. Mooi, alleen maar mooi hier in het land van de Gulp. Ik was hier bezig met onze man op de derde plaats, Jean-Pierre van der Leeuwen, Skin of Geul. Jean-Pierre, het was een mooie wedstrijd, het was ook een harde wedstrijd. Jullie hebben er een behoorlijk tempo van onderhouden. Toch geen ontsnappingspogingen, waarom niet? Nou, waarom niet? Snel parcours, hè. En de finish bergaf. En iedereen wou wel rijden, geloof ik. Dus. Nou, als ik hier kijk, dan zie ik toch die finish een klein beetje vast plat in zitten. Je komt dan met snelheid daar naar beneden toe en dan moet je toch weer even aanzetten, dacht ik. Houden je beentjes er niet? Zo te zien wel, hè. Zo te zien wel. Kerel, ga op het podium staan op de derde plaats. Voor jou zijn ook de bloemen en de kussen van onze rondemis. En dan kunnen we stellen, dames en heren. Dus strakjes stond hier Tourenwielerclub Maastricht. Nu is het geel gekleurd van Boels Verhuur. 3 mensen van Wielerclub de Ster uitgeleend op het podium. De rondemis gaat er netjes bij staan. Ja, en dan krijgen we hier nu zo staat. Dames en heren, uw applaus voor deze 3 mensen voor Wielerclub de Ster uitgeleend. De jeugd heeft de toekomst en hier staan er inderdaad 3. Bedankt heren en nog veel succes in het wielerseizoen. De eerste klapper is binnen. Down the road and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass. Yes, they all to meet me on the reach, smiling, smiling. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Then I wake and look around me at 4 gray walls that surround me. And I realize, yes, I was only dreaming. For there's a God and there's a sad old portrait. On and on we'll walk at daybreak. Again I'll touch the green, green grass of home. Hey,
Kom open. Oh, nee.
op, hè. Ja. Kunt hier geluk ongeluk gebeuren. Tada. Heren Martijn, je kunt een beetje meer afstand nemen. Zijn jullie er altijd een compleet groep hier bij de categorie junioren? Aannemersbedrijf Dumoulin, Niveau en Mentelwerking. Aannemersbedrijf Dumoulin, bent u aan de Rijmerstok Dorpstraat nummer 3 en Rijmerstok Dumoulin voor Niveau en Mentelwerking. Internationaal transportweg grondverzetterij, H. Jansen en Zonen BV. Kunt u vinden in Nederland en Terwijerweg. H. Jansen en Zonen BV voor transport internationaal, alle stand- en grensleveringen. Huur van grondverzetmachines, containertransporten, autoladingstransporten en diepladentransporten. Zo is het allemaal. Internationaal transportbedrijf en grondverzetbedrijf H. Jansen Zonen BV.
Hé, maak je het foto van mij? Wanneer maak je het foto van mij, man? Wel allemaal hier. Meneer, maak je foto van mij. Kom aan. Zo neem je toch met jou. Haal dat ding uit. Ja, het foto stellen. Hij komt eraan. Moet kunnen. Denk je niet gaan stroom? Ja, dat zal je niet gekomen, hè? En daar komt je voor. Denk bij de belasting. Ik kan niet allemaal dus blijven van de koel. Ik heb achterom Nee, ja. Ik ben de belasting. En dat ging in je hoesje. Uitslag is samengesteld door onze aankomstrechter en ook met het nakijken van de fotofinish-apparatuur. Eerste plaats voor terug nummer 14 van Galen uit Helen. Tweede plaats terug nummer 19 Paschino. Derde plaats voor nummer 1 Lots. Vierde plaats voor terug nummer 16 van der Leeuw. Vijfde plaats terug nummer 5 van Heeswijk. Zesde plaats terug nummer 6 van Heugden. Zevende plaats terug nummer 2 Smeets. Achtste plaats terug nummer 4 van de Broeken. Negende plaats terug nummer 17 Ikan. Tiende plaats terug nummer 15 Leunes. 11e plaats terug nummer 21 Vleugels. 12e plaats terug nummer 12 Kuipers. 13e plaats terug nummer 3 Vaassen. 14e plaats terug nummer 10 Alberts. 15e plaats terug nummer 13 Kanen. 16e plaats terug nummer 11 Krups. 17e plaats terug nummer 7 Lauwman. 18e plaats terug nummer 9 Segers. 19e plaats terug nummer 26 Wings. En 20e plaats terug nummer 25 P. Kurver. Lek voorwiel voor de man van de Ster. Lek voorwiel voor terug nummer 42. Wat een diep wat je vrouw is, Ja, dat... Nee, morgen heb ik dit. Morgen heb ik dit. Smondes ook nog? Ja, altijd. De dag kan ik ook nog waar ik naar de grassier en de vroeg over de baan. Heb ik het heel druk maandag. Wat er weer lappen zijn. Ja. Dames met de huldigwondersclub kampioen, de dame Joyce En dan moet ik Hekker. vaak naar Brussel toe. Brussel? Maandags is het de drukste dag.
Zo is erop. Prima. Hoi. Wie is nu? Kom eens hier. Wie is nu? Ja? Met Betsy? Ah. Steht al erop, oké. Steht al erop. Dit in de weg, graag. Ja, dan wil je rennen stroppen. Ja, laat staan. Ja, is gaar, hoor. Ja? Is toe. Zeg het wie steeds. Cindy Bekkers. Cindy Bekkers. En hoe komt ze vandaan? Van Wilders ik. Van die Wilde. Ah, van Wilder. Ah. Aha. En wie is dat dan toch? Wie is dat dan? Is het de oma? Ja. De oma van die? Ja, geloof ik niet. Geloof ik niet. Geloof dat meneer. Nee, geloof ik niet. Waar ben je niet? Zeker eens. Oma. Oma. Nu geloof ik het. Oma. Hoe geloof ik het? Is het, hè? En van de oma ook erop. Best. En voor een lekkere portie verse friet natuurlijk het evenementverzorgingsbedrijf Pieter Doutsenberg hier rechts naast. Ja, daar. Ja. Er is niemand daar voor de huldiging. Er is niemand daar voor de huldiging. Ik heb dingen in mijn zak. Straks met de junioren misschien samen.
Hat sich dat, hè. Hoi? Så det kan man ville. Je zit daar vol in willen. Kun je er goed zo? Je wil geen hazen nu? Twee. Allee, hebben we dat. We gaan met de oma, dus. Oh, moeder Stefan is binnen. Wil ik niet zeggen met dat het de oma was. De stek vier zo goed. Drie joggins. Is een looie. Ja, duur. Kijk hier. Kijk. Kijk. Ja, dit is de andere. Ja, ik ben altijd zwaar als ik nog fiets. Ik doe een halve uur. Ik doe Wat is schön weer? Ik vind ze nou toch opzacht tegen nou en oh, dat is toch opzacht. Wat een schön ouwe. Hou ik die? Maar dat hoor.
elkaar moeten niet komen halen. Kijk nou. Gedubbelde rijders verlaten de wedstrijd, heren. Gedubbelde rijders verlaten de wedstrijd. En maak er vast voor die handen vrij, want geef hem maar een ovationeel applaus voor een van de talenten van Limburg. Het is Roger Vaassen uit Meers van Wielerclub de Bergklimmers. Komt hij aanrijden in zijn eentje. En hij mag wel rustig dat applaus laten golven. Dan komt hij de winnaar van deze wedstrijd. Roger, een applaus is voor jou, kerel. Prima gereden. Zijn we natuurlijk in afwachting van het tweetal Geurtsen en Wolfs. Wie is dan de raps in de sprint? Ik zou eigenlijk gokken inderdaad op Roy Geurtsen. Van heel ver zijn ze al bezig. Ze komen met volle snelheid daar naar beneden toe. Dus in de eerste positie de man van de bergklimmers is dus Ludwig Wolfs. In de tweede positie zit Roy Geurtsen in het wiel. Komen ze aanrijden. Wat gaat Roy Geurtsen doen? Komt hij er nog naast of komt hij er niet naast? Zit nog altijd in het wiel. Nu moet die Junker komen als hij nog de macht heeft. Hij heeft de macht niet meer. Het tweede wordt inderdaad Ludwig Wolfs. De derde plaats is voor Roy Geurtsen. Natuurlijk allemaal officieus. De schrijvende jury die noteert het allemaal heel mooi. Hier volgt ook al het peloton. We hebben nog alles op alles gezet om die mannen in te halen, maar het is er niet meer gelukt. Natuurlijk wel nog interessant voor de clubkampioenen. Niet te vroeg in de aanval gaan. Maar ja, moeilijk. Op het laatst ging het toch wel in de benen zitten. Het is zo'n 25 keer hier de klim naar Euverum op. Is die erg zwaar? Gaat hij meetellen? Nou, nee maar die klim zelf maakt niet zoveel uit, maar als je dan lang voor bent, dan begint toch de verzuring op te komen. Je hebt een prima wedstrijd gereden. Je hebt onderweg natuurlijk ook veel applaus gekregen, ook hier aan de finish toen je voorbij kwam. Mensen hebben respect voor jou, voor je manier van koersen. Wat vind je ervan? Ja, je moet altijd proberen aan te vallen, daar word je coureur van. Was je niet bang dat je compagnon daar, Ludwig Wolfs, nog zou terugkomen? Nou, toen ik eindelijk weg was, wist ik wel dat ik het toch zou gaan houden.
Maar wegkomen, als ik eenmaal weg ben, dan lukt het wel. Je hebt in ieder geval een prima wedstrijd gereden, een prachtige overwinning. Hoeveelste overwinning is er dan totaal? Ja, de eerste echte, maar nog 3 trainingsritten. Maar het is wel zo dat de mensen dus rekening kunnen houden met jou voor de toekomst. Ja, ik wil me nu ook in de klassiekers en de kijkerij zo door misschien een aanmerking komen voor een ploegvorming. Ja. Gaan we eens even kijken naar de nummer 2 in de wedstrijd. Ludwig Wollers. Ludwig, gefeliciteerd met die mooie tweede plaats. Had je niet de aspiratie om nog bij je clubmakker te komen? Jawel, maar het lukte me niet. Het was te zwaar. Maar was het ook niet een beetje angst voor de sprintkwaliteiten van Roy? Nee, daar had ik geen angst voor. Daar had je geen angst voor. Je dacht, ik kan hem wel de baas. Ja, en het is ook gelukt. Tevreden met je tweede plaats? Ja, heel tevreden. Prima. Gaan we over naar Roy Geurtsen, de man wielerclub De Ster. Een derde plaats, Roy. Hoe vind je dat? Ja, na mijn gescheurde enkelbanden gaat, dus met de derde plaats. Je bent dus ook een tevreden mens? Ik ben een tevreden mens, ja. En ook weer clubkampioen bij wielerclub De Ster? Ja. Hoe lang heb jij met die gescheurde enkelbanden rondgelopen, Roy? 3 weken. En sinds wanneer ben je weer aan het trainen, aan het fietsen? Sinds vorige week dinsdag. Een optimale prestatie natuurlijk, vooral als je dus zo aan de start komt. Heb je nog last gehad onderweg ervan? Nee, viel best wel mee. Een beetje steken erin, maar voor de rest heel goed. Goed, het is ook een prima derde plaats dus voor de man van wielerclub De Ster. We gaan de mensen langzaam naar het podium brengen en dan gaan we huldigen. Nummer 1, Roger, je mag op het hoogste trapje gaan staan, kerel. Op de eerste plaats, tweede plaats is voor Ludwig Wolfs. Ludwig neemt plaats op de tweede plaats. En op de derde plaats gaat staan Roy Geurtsen. Zal ik hem vasthouden? Zo ja, een beetje tegenwicht geven, dan gaat het wel. Hou je een beetje aan de achterkant, dan lukt dat. Eerste plaats, door onze rondemis, Monique Bergstein. Kussen, bloemen, ja, een beetje op de tenen staan, dan lukt het allemaal. En natuurlijk die pracht van de bokaal wat erbij hoort. Kun je weer bijzetten de prijzenkast, dames en heren, de winnaar, die hebben we al in de bloemen gezet. De man op de tweede plaats, Ludwig Wolfs uit Meersen. Krijgt ook de bloemen en de kussen. En natuurlijk Roy Geurtsen op de derde plaats. Ook bloemen en kussen. De felicitaties van de voorzitter van het comité terwijl de amateurs een 50 tot 75 meter terug gaan. Heren amateurs, we gaan achteruit en we gaan jullie oproepen zo dadelijk. We gaan even plaats maken voor de fotografen die alles natuurlijk vastleggen op een plaatje. En bij die foto's klinkt natuurlijk uw sportief applaus voor deze 3 coryfeeën van de Limburgse wielersport bij de junioren. De hele avond voor jou en mij, onder de sterren zeg ik je zacht. Heren amateurs, jullie gaan een heel eind terug, hè, jongens. We gaan opstellen, we zijn met een grote massa, we gaan jullie oproepen. Heren, gaan ook gewoon in de groep staan, niet meer rondrijden, anders krijgen we problemen zo dadelijk met opstellen. Rijden op druk nummers 1 tot en met 5. Rijden op 1 tot en met 5. 5 tot en met 10. Tot en met 15. Tot en met 20. En terug nummer 22. Even kijken voor het schoenstil of zo. Ja, het gaat nog even typen. Tot en met 25. Tot en met 30. Tot en met 35. Ik heb er één, dus die... Tot en met 40. 33 ja, niet meer hoog. Dan heb ik wat minder gehoord. Tot en met 45. Dan hoor ik nog in takje, maar dan zullen we dan slapen. Tot en met 50. Tot en met 50. Tot en met 55. Boekoe, hè?
tot en met 60. Ja, maar die concurrent van hem, Tot en met 65. Die is niet aan de koek. Die is gisteren met training gevallen. Flink geschapt. Raymond Meijs, hè? Tot en met 70. Dit is niet zo echt. Tot en met 75. Tot en met 80. Tot en met 85. Tot en met 90. Tot en met 95. Ja, komen over de 100. Hoor. Tot en met 100. Tot en met 105. Ja, op zich proficiat, hè? Tot en met 130. Ja, dat weet ik. En de rest sluit ook aan. Tot en met 136. Amateurs dat hij de rugnummers allemaal aan de linkerzijde heeft. Zo gemakkelijk strakjes bij het opnemen fotofinish. Maar we gaan niet eerder van start voordat de voorzitter van het comité hier zijn knalschot heeft afgegeven. De heer Wildliège. Even naar kijken naar de voorzitter van de jury, heer Hendricks. U kunt een startschot geven, dat is het geval. De amateurs zijn van start voor 37 ronden, dames en heren. Voor de wedstrijd hier in Euverum, Bedel en Gulpen. Langgerekt peloton strakjes dat hier in ons val voorbij trekken. Nee, meteen daarna. Zo, ik heb hier go rijden. Gaan pakken en dan wat? Maar ik dacht dat ik wat erin was. Maar ik kon het laten, ik was wat drie. Het is een uur vertrouwen.
hekel, Wat gaat er gebeuren bij de categorie amateurs? Dan krijgen we al gelijk in de eerste ronde, de eerste uitlooppoging. Een man van de bergklimmers die het hier alleen gaat proberen. John Waterhuis. John Waterhuis die het allemaal in zijn eentje gaat doen en denkt, wacht eventjes. De enige kans dat is aanvallen, aanvallen, nog eens aanvallen. Lengte van de afstand die de renners moeten rijden, 81, 14e kilometer. En 1 man op kop dus op dit ogenblik, John Waterhuis. Speciaal verzoek. Kleine Wünsche, die kann ich gut verstehen. Gaan ze inderdaad een tweetal coureurs aankomen rijden. Man van de bergklimmers, als het inderdaad een John Waterhuis is, heeft hij gezelschap gekregen van een man van Wielerclub de Ster. Kijken wie die twee zijn. Ja, inderdaad, John Waterhuis is er nog, dus Wielerclub... Peter Damen is het die zich erbij gevoegd heeft. Voor het peloton uit, gelijk een heldstempo hier voor de coureurs. Zie je ook in het langgerekte bonte lint wat dan ons voorbij trekt over de Limburgse heuveltjes hier. Eddie! Even wachten. Je moest even wachten. Mag er één foto van als opkomen? Mag er één foto van als opkomen? Het is film, hè? Oh. Het zijn foto's. Oh, film, ja. Waar? Dat kan maar door hier is. De film niet van achter. Die spreekt al van stel te kijken, die gaan 200 die achter de stand bij de eerste. En de man die rijdt ondertussen nummer 3.
De Hoornvolkse burgerweg is gelegen. Wandelen, alle soorten wand- en vloertegels, maar we hebben natuursteen en sanitair. U kunt vrijblijvend een showroom bezoeken. HG Koenen, handelen alle soorten wand, vloertegels, maar natuursteen en sanitair. Oud-Valkenburgerweg en Valkenburg. Willen Oosterop halen? Woordshop, het drugskip. En dat is het juiste adres voor stokbrood, voor diverse salades en diverse soepen, voor shawarma, macaroni, voor lasagne, pizza's en saté, wat zal het lekker zijn daar te toeven. Diverse La Venetia ijskoops, allemaal bij het drugskip. En dat is gelegen in Gulpen aan de Rijksweg. Het juiste adres voor u. Transportbedrijf worden voor de jaren Zandvoort en Slee van de Hoge. Radenstraat en Bals. Nou, we zijn alles transportbedrijf voor eten, kolenheden, hout en bouwmaterialen zoals ik heb het even over het Bals. En als je toch vol bedrijven bent door Limburg, dan is het eigen interesse. Bij de restaurant Messen, ofwel de Limburg Messen. Daar is het gelegen, café, restaurant Messen. Aan de
gepasseerd van het tweewielencentrum Clovis. Je moet daar gewoon eens een kijkje gaan nemen. Koning Clovisstraat, de Frankenstraat, Aventuum, terwijl we hier terug naar route 53. En het dan, geef die jongen 10 keer filmen. Ja, het dan. Die allemaal de kar hier gaat trekken. Kom dan filmen. Geef die jongen 10 keer. Dat was het. Dat hele schaam niet hoor. Kijk achter voor Marcel. Wedstrijd, dames en heren. Vanaf het eerste moment zagen we ontsnappingen van John Waterhuis en Peter Dame. Toen was het de beurt aan Robert Komans en Danny Nelissen. Toen was het Peter Jenne die het probeerde. Toen waren het Theo Luit, Pierre Trines, Gino Jansen en Paul Brentjes. En we zien allemaal dat er een heel complete groep zich weer gaat formeren. Dat we straks weer een compleet peloton gaan krijgen. Dat laten we nu allemaal aanzien bij het begin van de klim van Euverum. En dat wil zeggen dat het tempo in peloton is teruggevallen. Voorsprong op dit ogenblik al 30 seconden. We gaan kijken. Dus 32 seconden hier op de streep. Achtervolgens terug nummers 32 en 129. Peloton volgt op 39 seconden. Dit jaar bieden ze weer iets voor de bijdrage voor het toerisme. En ik denk dat het publiek wat hier van die mooie wedstrijd genoten heeft ook een kijkje komt nemen de 16e juli in Gulpen. Zo, en nou is het echt achterlopen. Jullie, dan mag je rustig buiten gaan kijken, de bloemetjes klaarhouden, de ronde mis op te rommelen, want we gaan ze dadelijk de bel geven voor de allerlaatste ronde, dames en heren, als de coureurs hier voorbij komen. En u kunt nog een keer dat warme aanmoedigingsapplaus geven aan de coureurs als ze inderdaad hier voorbij komen stuiven. Want dat is op dit ogenblik ook inderdaad de snelheid zoals je het beste kunt uitdrukken. Het was inderdaad een fijne wielerdag met aan het begin van de middag heerlijk het zonnetje. Het is helaas een beetje afgekoeld, maar het loopt nog wel langzaam tegen het klokje van 6 uur aan. 2 motards komen aanrijden en kan Ben Speetjes het inderdaad alleen houden? Of is hij teruggehaald? Hij is teruggehaald. 2 coureurs vooruitgeschoven. Daarachter krijgen we een langgerekt lint. Wacht, het gaat even een klein stukje ervoor, kan ik iets zien. Inderdaad, een langgerekt lint zien we inderdaad aankomen rijden hier. Dat wil zeggen dat het tempo ontzettend hoog ligt. Breng dat applaus nog één keer weer op voor elkaar. Breng nog één keer die handen op elkaar. Moedig ze nog een keer aan. Uw favorieten die vandaag hier geweldig gemaakt hebben. Limburgse corruptie op de weg, mensen. We kunnen heel veel gaan verwachten voor de komende wedstrijden. Ze zitten daar door op het tandvlees. Wat hebben ze gestreden? Vanaf het begin af aan zagen we een ontsnapping met onder andere John Waterhuis en Peter Dame. De laatste ronde is ingegaan. Daarna was het Robert Komans en Danny Nelissen die het gingen proberen. Peter Jenne ging er een keer eruit. Ging het ook nog een keer proberen. Toen kregen we een kopgroep van 4. Kopgroep van 4 met Theo Luit, Pierre Trines, met Gino Jansen en Bart Brentjes. Ook dat hield geen stand. De langste stand heeft gehouden de 5-mansformatie met Noël van der Leyen, met Pierre Trines, met Roger Kersten, met Peter Dame en Theo Luiten. Ook zij moesten het hoofd buigen voor een stormend peloton. Dat onder aanvoering van onder meer Danny Nelissen, Willy Zelissen, Berry Tolen, François Knarref en noem ze maar allemaal op. Iedereen weer tot de orde riep. En met nog 5 ronden te rijden was de ontsnapping een feit. Toen kon er niks meer aan gebeuren, toen zat alles bij elkaar en kon de wedstrijd helemaal opnieuw beginnen. En wat krijgen we dan nu voorgeschoteld? Is er iemand nog die het lef heeft, die de kracht heeft om weg te springen uit dat peloton in de beklimming naar Euverum? Of krijgen we hier een massasprint? Verzoek u dan ook alstublieft achter de dranghekken te blijven. Ook achter de finish de lijn helemaal vrij te houden. Zodat we een sportieve en faire aankomst kunnen krijgen in deze categorie van de amateurs. Ik heb het u gezegd, de kranten hebben het geschreven. Ik herhaal het nogmaals. De Limburgse amateurs op dit ogenblik zijn in bijzonder goede conditie, zijn in bijzonder goede vorm. En we kunnen in het komende seizoen nog heel veel van hen gaan verwachten. Attentie op de bocht van Euverum, de ambulanceaantocht maakt alsjeblieft de weg vrij. De bocht aan de Euverum om omhoog te gaan, de ambulance is in aantocht. Alsjeblieft maakt u de weg vrij.
Rechte weg naar omhoog, komen de snelle mannen inderdaad nog naar voren toe. De motards zijn nog niet in aantocht. Nog steeds niets te zien. We gaan gewoon even afwachten. De spanning die kruipt natuurlijk waar het niet gaan kan. Zo is het altijd bij wielerwedstrijden. Vooral als je op fijne wedstrijdvogelschool hebt gekregen als vandaag. Trouwens in alle categorieën. Maar natuurlijk, dit hier is de kroon op het werk. En dan komen de motards aanrijden. Komen de volle vaart naar beneden gereden. Dat wil zeggen dat we daar krijgen een complete groep, dames en heren. Alles aan de kant. We krijgen een fantastische sprint. Ik dacht dat er iemand van de bergklimmers vooruit geschoven lag. Dan komen ze aanrijden, breed zwaaien. Denk aan de rechte lijn, meneer heren. Denk aan de rechte lijn. Zie daar inderdaad de man van de ster komen. Willy Seelissen. Willy Seelissen, de man van de ster uitgelegen. Die haalt het. Hé, waarom zit in de bek van een gelijk rollen? Geweldige wedstrijd gereden hier. Waarom zit er nog een gelijk gereden? Formidabele wedstrijd van deze amateurs. Natuurlijk is het officieus wat ik u heb meegedeeld. We wachten even af op de schrijvende jury, dat die netjes alles op papier hebben staan. Dan gaan we de huldiging doen van de eerste 3 hier in de wedstrijd van de amateurs. Natuurlijk verwachten wij al terug op de grote betalen volgende week in Eerbeek, waar we dan de volgende ronde gaan rijden. Houden we de weg vrij, want er moeten steeds coureurs binnenkomen. Even opletten. Met de nieuwe dingen stond een 3 jongens op de ster op het podium. Maar hebben ze eigenlijk niet. Ja. Zo, dames en heren, we gaan beginnen met de huldiging. Ik had graag hier bij me de wagen gehad, de nummer 1, nou, terug nummer 116, Willy Seelissen. Tweede plaats, terug nummer 19, Patrick Stroeke. De derde plaats, terug nummer 12, Leon Linsen. En even toeteren, hè? Dat is ook levensgevaarlijk. Om te mogen rijden, de normaal zo smeren. Dan moest je de mannen zo. Ik heb er al maar 20 jaar erop hangen in Del, dus ga het doen.
Dames en heren, alles gaat natuurlijk gewerkt aan de winnaar van de wedstrijd. Willy, de hele wedstrijd is er eigenlijk fel gevochten geworden om weg te komen. Toch was het peloton iedere keer attent. Voorsprong is 1 keer 45 seconden geweest. Waren jullie toen niet erg ongerust? Ja, zeker de sprinters waren toen op een gegeven moment ongerust. En toen in één keer werd het vuurtje aangewakkerd door een paar man door demarages. En toen kwam alles op een lange lint te zitten. En toen hebben ze in één keer doorgejaagd, 1 keer viel het nog stil. Toen ben ik zelf gedemoreerd. En toen kwam ik meteen weer op gang. Toen zijn we ook meteen teruggekomen. Het is nogal behoorlijk snel toegegaan deze wedstrijd. Er is ook een valpartij geweest op het laatst. Is nog van invloed geweest op het eindresultaat van deze wedstrijd? En op een gegeven moment in de laatste 500 meter toen het eigenlijk al moest gaan gebeuren. Ik kwam als vijfde om de bocht. Toen kwam ik meteen achter Daniel Nelissen uit. En toen zag ik dat Leo Boelers aanging met knallen in zijn wiel. En toen ben ik meteen overheen gestoken. En natuurlijk een mooie eindoverwinning voor jou, tevens clubkampioen en winnaar van de openingswedstrijd. Nu met Celis naar de streep gaat, die moet er inderdaad rekening mee houden. Willy, blijven weer staan, we gaan zo dadelijk allemaal gezamenlijk op het podium. De nummer 2 in de wedstrijd, Patrick Stroeken. Patrick, kom er eens even bij. Ik dacht dat het een geweldige prestatie was als eerstejaars amateur om hier zomaar eventjes een tweede plaats weg te kapen. Misschien had er zelfs wel een klein beetje meer in gezeten, vertel het eens. Nou ja, de laatste ronde ging in en ik heb de laatste 10 ronden steeds van voren meegereden om de kopgroep terug te halen. En, nou, ik voelde me toch nog wel sterk en voor de bocht, 100 meter voor de bocht, zat ik in 5e positie. En toen op een gegeven moment voelde ik van achter mijn hand aan mijn trui en toen werd ik weggetrokken door Willy Celis. En daardoor kwam ik in 10e positie terecht. En toen kwam ik door de bocht en toen zag ik Leon Linsen dat van mijn streek voor me rijden. En ik dacht sprint maar voor de clubtrui en toen kwam ik nog zo opzetten, maar het was iets te laat. Je haalde het natuurlijk net niet meer tegen de sprintsnelheid van Willy. Vertel eens even, hoe gaat het in de nationale selectie? Jullie hebben verschillende wedstrijden gereden, hoe is het allemaal verlopen? Naar wens? Nou, ik heb vorige week 1 klassieker gereden en die heb ik heel goed gereden. Ik zat in de kopgroep van 16 man en ik reed helaas lekker 400 meter van de streep. Natuurlijk jammer, ik heb je ook hier voorin zien strijden samen aan de zijde van onder andere ook Danny Nelissen. Jullie hebben ook geprobeerd om het gat dicht te rijden. Prima wedstrijd gereden ook van Patrick Stroeken. Gaan we naar de nummer 3, naar Leon Linsen. Leon, hoe is het bevallen? Goed hè. Was behoorlijk hard hè, die finale? Ja, behoorlijk. Ik zat zo wat naast de goot, dus ik kwam moeilijk naar voren en hier op het laatste stuk viel ik echt stil. Het was een vrij grote, omvangrijke groep die hier naar de streep toe ging. In welke positie zat jij toen je de sprint moest aanzetten? Zat je voorin? Ik zat in 7e positie ongeveer. Had je prima naar voren gewerkt? Ja, maar ik viel hier op de laatste meter net stil, toen ging Patrick op de streep voorbij. Net geen clubkampioen, misschien volgend jaar. Dames en heren, we gaan ze op het erepodium zetten. Op de nummer 1, Tom Bukke. Tweede plaats is natuurlijk voor Patrick Stroeken, de derde plaats voor Leon Linsen. Monique, doe nog 1 keer je werk voor de winnaar van de wedstrijd. De bloemen, natuurlijk. De nummer 2, die krijgt ook een fantastische boeket bloemen. Allemaal ter beschikking gesteld is door de mensen hier in Euverum. Door dat geweldige bloemenhuis dat we hier hebben. Ook de nummer 3, Leon Linsen. Allemaal jongens waar we dit jaar rekening mee moeten houden. En Monique. Kijk eens, van de gemeente Gulpen, de grote beker die je nog mag overhandigen aan de winnaar van de wedstrijd. Aan Willy Celissen. De bloemen gaan de lucht in, de fotografen gaan hun werk doen. En het geweldige applaus. Jawel, dat is voor jullie drieën. 3 mannen die de smaakmakers onder andere waren hier in deze wedstrijd. Die al prima voor elkaar gekregen hebben. Nou, dat applaus mag best een beetje harder, nog 1 keer. Kom op voor die mannen. Limburgse wielerjeugd hier zo voor ons op het podium bij de amateurs. We zullen veel van deze mensen gaan horen. Misschien de voorzitter van de comité nog even erbij. De ronde is eventjes erbij, jongens. Kom even een stukje naar beneden toe. Kijk eens wat een fotografen allemaal. Alle Limburgse wielerkranten en wielerboeken staan natuurlijk vol met de foto's van de openingswedstrijd hier. Heren, bedankt voor jullie optreden en veel succes in de komende wedstrijden. Ik ga ook nog eventjes afscheid nemen van onze rondemis. Even afscheid nemen van Monique Bergstein. Je hebt het prima gedaan. Ik hoop nog veel en vaak terug te zien op de wielerkoersen in Limburg. Dank u voor je medewerking, voor het uitreiken van de bloemen van de kussen. Bergstein. De volgende keer, hè?
Ja, zeker. Oh ja. Even niet, kameraden, wat kunnen jullie als kind gaan weten? Ja, ik ga mijn thuis pakken en dan word ik in de kroeg zitten en dan word ik hier voor. En ik heb toen ook donderdag. Kloppen, ja. Ik kan het sturen. Ja. Maar dat komt er zijn. Ja, waar doen dat ik weer de dingen. Ja, ja. De mensen niet. Ja. Nee, ik moet toch dat zien, maar als een paar dingen. Nee joh, bedankt Ja, ja. voor de medewerking hè. Dat heb ik daar niet hier. Ja, hij had daar John Jacobs afgelost. Hè? Ja, ja. Wie is het gelijk hoor? Dat kind Ja, dat zit voor de even door nu, dat laten we niet doen. Dat moet ook nog. Dus misschien hebben we het hè, want ze een hulp steeds die gaan met de weg. toch de week, maar wie het werk, dat toch de week. Ja, dat is wel uitspraak. Zo. Dus met z'n volgende keer. Ja, oh ja, ik moet nog een... Lekker, niet maar. Wat wil je?